Gerben, met welk gevoel sta jij hier aan de start? Met heel veel vertrouwen. Ik heb hier vorig jaar een rit kunnen winnen, dus ik start hier echt met heel veel vertrouwen, ja. Wat is het doel voor jou deze week? Ik denk buiten gewoon etappes winnen, maar je zou ook daar de Vuelta toe willen werken? Ja, dat klopt. Nog extra wedstrijdkilometers in mijn benen hebben. Ook een rondje is altijd wel goed voor de conditie. En dan zo richting mijn laatste opbouw, richting de Ronde van Spanje gaan. Ja, klopt. Hoe is die opbouw geweest tot nu toe voor jou? Heel goed. Ik ben naar de Vigno geweest. Ik heb 3 weken daar gezeten. Ik heb 3 weken hard getraind. En dan ben ik teruggekomen. Een weekje tussen dat ik teruggekomen was en nu te starten van de Ronde van Polen. Dus dat was perfect. Het is toch wel een aardig sprintersveld hier, denk ik. Met onder meer, ik denk, je grootste concurrenten Olaf Kooi en Tim Melier. Ja, klopt, hè. Moest Olaf Kooi en Tim Melier nu in een tour zitten, zou dat ook perfect normaal geweest zijn. Dus het is niet enkel in een tour dat een heel hoog deelnemersveld was. Dat is hier ook echt wel. En het gaat echt een uitdaging zijn voor mij om die mannen te kunnen kloppen. Ja, klopt. Maar aan het vertrouwen gaat het niet liggen, zei je al. Nee, klopt. De conditie is heel goed. We hebben hard gewerkt, ook op hoogte. En nu is het gewoon proberen vertrouwen op te doen en dan zo richting de Ronde van Spanje. Ja.